We zijn vandaag in Sluis. Een gezellige, leuke plek waar veel toeristen naartoe komen. Wij gaan eens kijken wat mensen nou zo leuk vinden aan Sluis en wat hen precies hier naartoe trekt. Wat vindt u van Sluis? Leuk stadje, gezellig. Ja. En wat komt u hier doen? Meestal ja, een keer lekker eten in een restaurantje of zo. Ja, want u komt niet hier vandaan, toch? Nee, we komen van België. Ja. Ja. Een beetje voor de sfeer en allemaal. Ja, En komt u vaak hier zo? ja toch regelmatig. Een keer in de maand. Ja. Dan komen we een keer naar Sluis. Ja. Komt u vaak in Sluis? Nou, toch een keer of 3 per jaar. Hè. Ja? 3, 4 keer per jaar. Ja. En wat vindt u dan leuk om hier te komen doen? Well, een leuk stadje, terrasjes, als het wat beter weer is. En ja, komen shoppen, en, de gezelligheid. Ja. Ja. En ook gemakkelijk om een auto kwijt te geraken. Dus, Oké, want u komt niet hier vandaan, hè? nee, ik ben van Leuven. Oké. Ja. Ja. Oké, bedankt.